Het inkopen van occasions is vandaag de dag niet eenvoudig. Daar komt nog eens bij dat de marges flink onder druk staan. Het slim gebruiken van data kan je perfect helpen bij de in- en verkoop van occasions. Maar hoe ga je te werk? Waar moet je rekening mee houden? En niet onbelangrijk, hoe doe je dat veilig? Hein, je gaat ons hier meer over vertellen en tips geven aan onze gasten. Het podium is voor jou. Ik geef je de klikker. Dankjewel. En succes. Heb ik al? Ja, ik heb geluid. Een goedemiddag allemaal. Een hoop bekenden. Leuk om jullie allemaal weer live te zien. Voor degenen die mij niet kennen, Hein Ballesaar, werkzaam bij RDC. Tegenwoordig Bovemij, waarbij RDC natuurlijk 100% dochter is. Vandaag wil ik jullie meenemen, uiteraard, in de wereld van data. En daar hebben we vandaag het een en ander over gehoord. Dat ging vooral over data uit de websites, die je natuurlijk heel goed kunt gebruiken om beter te kunnen ondernemen. Ik ga naar andere data kijken, een andere invalshoek, om te kijken hoe data jullie kan helpen om nog beter te kunnen inkopen en te kunnen verkopen, om de processen te verbeteren. Eerst even heel kort kennis maken voor degene die de RDC-dienstverlening niet kent, neem ik één slide heel kort door. Vervolgens ga ik jullie proberen in 20 minuten mee te nemen in drie onderwerpen. Dat gaat allereerst over data bij inkoop van auto's. Hoe kan je nou daarbij geholpen worden? Data voor inschatting. We zien heel vaak dat bij inruilers ook vaak misgaat met het inschatten van de calculatie, van de schade die op de auto zit. En ik ga ook kijken, data van jezelf. Want ja, je hebt zelf ook heel veel data. Hoe kun je dat gebruiken om van elkaar te leren? Allereerst even kort RDC, voor degenen die denken, wie is dat? Wie staat daar op het podium? Nou, even heel kort, de meesten kennen ons waarschijnlijk wel als RDW-provider, bekend van het APK-afmelden, ten naam stellen, noem ze maar op. Maar ook wellicht van occasions online adverteren, leads in een bepaalde omgeving krijgen en distribueren. Proefrit manager app, waar velen van jullie gebruik van maken. Nou, we doen ook al veel op marketing automation. Een van de dingen waar ik vandaag over gehad heb is cijfers. Dat is op basis van onze automotive dashboard. We ontsluiten ook heel veel voertuigdata op basis van XML, een mooie techniek, maar dat is gewoon kentekendata. We doen veel aan dataschoning, vooral de importeurs hier in de zaal, die weten dat wij die klantendatabase kunnen opschonen. En we doen natuurlijk heel veel op het gebied van data als het gaat om eigen klantdata, maar ook heel veel op het gebied van data science, machine learning, waarbij je dus eigenlijk met mooie technieken hele mooie voorspellingen kunt gaan doen. Nou, niet meer over RDC. Ik ga even direct naar het onderwerp. We hebben vandaag al kunnen zien dat de occasionsmarkt, ja, dat gaat hartstikke goed, hè. Als je kijkt gewoon even de afgelopen 5 jaar, dit zijn overigens niet alleen maar personenauto's, met alle occasionverkopen, dat het gigantisch groeit en dat we eigenlijk afgelopen jaar zelfs al een recordjaar hebben neergezet. Dat zorgt voor uitdagingen, die hebben we vandaag al meerdere keren gehoord, hè. Het effect is dat het inkopen van auto's erg lastig is geworden. Daarmee komen de marges natuurlijk onder druk te staan. Want ja, je moet helaas, je kan misschien wel aan die auto's komen, maar je betaalt er iets te veel voor. En dan is altijd maar de vraag van, hoe weet ik of ik nog ook de juiste auto's inkoop? Nou, daarbij kun je geholpen worden met data. Eigenlijk eentje van vroeger. Vroeger liep men altijd, met de witte blijf je zitten. Nou, dat kennen we van vroeger wel. Nou, vandaag de dag weten we allemaal wel dat het anders is, hè? Witte auto's best populair. Hè? Dat is, gaat best goed. Maar, overigens, ik ben dit niet. Hè? Dat ben ik niet. We baseren nog steeds wel heel veel op onderbuikgevoel. Want we denken inderdaad dat die witte auto's het heel erg goed doen. Ja, dat is misschien ook wel zo. Maar we moeten dingen gewoon gaan toetsen. En, dit is er eentje die jullie waarschijnlijk wel kennen. Van Benjamin Disraeli. Je hebt drie typen leugens. En dat is gewoon, je hebt leugens, je hebt hele grove leugens en je hebt statistieken. En bij statistieken baseren we dingen op feiten en niet meer op onderbuikgevoel. Dus kom je dichtst bij de waarheid. Als we dan toch naar die witte auto gaan kijken, ja, om toch dan op basis van cijfers te kijken, en we gaan eens even vergelijken afgelopen 13 jaar hoe dat veranderd is, en we kijken dat in 2007 1 op de 25 auto's een witte auto was, maar dat vandaag in 2020 12% of wel 1 op de 8 auto's inmiddels een witte auto is. Nou, dan denk ik dat het onderbuikgevoel wel klopt. Maar we hebben hem hier gestaafd en getoetst op basis van data, waardoor je weet dat het ook echt zo is. Dus niet alleen maar
vertrouwen, op onderbuikgevoel, maar ga ook af op data die je daarbij kan helpen. Nou ja, dat zie je ook terug bij rood, hè, waarbij rood ooit een populaire kleur was, maar vandaag de dag ja, teruggezakt is naar 6%. En ja, je ziet dat grijs en zwart nog steeds groeiende zijn en nog steeds erg populair zijn. Blauw is overigens ook nog flink afgenomen. Maar goed, dan moet je die auto in gaan kopen. En hoe weet je nou of je nou die goede auto inkoopt die courant is? Nou, daarbij moet je gewoon werken met data, niet op onderbuikgevoel. En ik heb hier een voorbeeld, want het is gewoon ontzettend veel verschil in regio's. We denken soms met z'n allen landelijk hoe het gaat, maar ik kan hier verschillen laten zien dat als je in Zeeland zit, ik heb hier een aantal regio's naast elkaar gezet, occasionverkoop in Groot Amsterdam, Groot Groningen, de uiterste andere uiteinde, Middelburg, Vlissingen, en ik heb Almere Lelystad gepakt. Ja, en dan zie je dat de nummer 1 en de 2, nou ja, dat is niet zo spannend, hè? Dat is die Polo en die Golf die het altijd heel goed doet. Maar ja, opvallend is wel dat je bijvoorbeeld naar die Volkswagen Up gaat kijken, die in Groot Groningen op de derde plaats qua occasionverkoop staat. Terwijl die in Middelburg op plek 34 staat. Dus eigenlijk helemaal niet populair is. Ook die BMW 1-serie die in Amsterdam op de 13e plaats hoort, maar wederom in Middelburg, Vlissingen helemaal niet populair is. Plek 37. Dus we kunnen met z'n allen denken van joh, die cijfers zijn generiek, maar dat is niet zo. Het is echt serieus dat we regionale verschillen hebben. En ga nou op basis van data kijken, joh, wat er nou in jouw regio verkocht wordt. We weten allemaal dat mensen natuurlijk online zoeken, maar ondanks dat blijkt uit het onderzoek dat mensen nog steeds graag die auto in een straal van 30 tot 40 kilometer kopen. En niet bereid zijn altijd maar 200 kilometer te reizen. Ja, voor die hele speciale auto wel. Dus ga daarmee aan de slag, met die data, want dat gaat je ontzettend helpen. En die voorraadmix bepaal je dan op basis van data, maar doe dat niet alleen enkel op basis van inderdaad het merkmodel. Maar kijk ook naar brandstof. Nou ja, we hoorden al verhalen over diesel, maar dat kan ook nog wel eens regionaal verschillend zijn. Hè? Het kan best zijn dat Almere, waar natuurlijk omdat je slaapstad is, ze werken allemaal in Amsterdam, dat ze wel misschien geïnteresseerd zijn in diesels. En misschien in Zeeland niet, waar ze allemaal in Zeeland werken. Hetzelfde geldt voor carrosserie. Nou, we hoorden de SUV, erg populair. Ga kijken, joh, wat is er in jouw regio populair? En ga kijken welke waardes er verkocht worden in jouw regio. Zijn het goedkopere auto's? Zijn het oudere bouwjaren? Allemaal factoren die jou gaan helpen om te komen tot de juiste voorraadmix die gewoon populair is in jouw gebied. Dus dat is het eerste wat ik mee wil geven. Ga aan de slag met die regionale data, want die gaat je ontzettend helpen. Ik zei het al, als je je marge wil vergroten, moet je verder kijken. Want nu heb je de juiste auto's ingekocht. En ja, dan wil je ook bij de inruil exact kunnen inschatten, joh, wat is nou de waarde van die auto? En kijkend ook naar de schade op de auto, want ja, we weten allemaal dat die tweedehands auto die wordt ingeleverd. Zeker als op een nieuw zien we dat er best veel wordt ingeruild, dat er wel eens een misvatting wordt gemaakt. Hè? Want dat kennen we allemaal wel eens, we geven het niet altijd toe. En ik heb niet bewust een vrouw hier neergezet, hoor, maar dat is toevallig het plaatje die ik gevonden had. Maar we zitten er allemaal wel eens naast. Even een paar rekensvoorbeeldjes. We hebben wat onderzoeken gedaan, laten doen eigenlijk, en bij inruilers. En gewoon eens gekeken, joh, wat is nou de schadevaststelling? Twee dingen gedaan. Enerzijds schade laten vaststellen door de verkoper die de auto inruilt. Van joh, wat denk je wat er hier op schade aan zit? En vervolgens ook een schade-expert daarna laten kijken. Nou ja, en dan valt toch op, ik heb hier drie typen schades op een rij gezet. En dan valt gewoon op dat het autobedrijf er best vaak naast zit. Gemiddeld, eigenlijk in de onderzoeken die wij gedaan hebben, bleek het toch 20% te laag gecalculeerd. Nou, als je dit rekensommetje doorzet en je zou zeggen, joh, stel nou dat je 250 nieuwe auto's verkoopt of occasions en je gaat er 200 inruilen. Stel dat je maar 30% de schade terugkrijgt, dan zijn het er 60. 20% afwijking, we hebben gekeken op al die auto's dat het de gemiddelde schade was, die was €1560. Dan praat je over een afwijking van €312 per auto voor de snelle rekenaars. Dat betekent gewoon op jaarbasis op een vestiging een verlies van bijna 20.000. Dat is toch jammer. Zonde. Ook hier, door gebruik van data, kan je hier je processen in gaan verbeteren. Simpelweg, wij hebben hier ook in onze innovatielab
gewoon puur even wat onderzoeken gedaan en gekeken, joh, hoe kan die data je helpen? Een database gepakt met 4 miljoen schadeschattingen. Nou ja, geen flatrate-tijden gebruikt, want die kloppen niet altijd. Hè, maar de echte reparatietijden zoals in die schadeclaims opgegeven. Daar voeg je vervolgens je fabrikantendata aan toe, zoals de juiste onderdelenprijzen en de juiste onderdelen. En uiteindelijk kun je de uurtarief die je rekent, kun je zelf ingeven. En ja, glasschades hebben we ook toevallig toegevoegd. Nou, uiteindelijk pas je daar een stukje AI op toe, hè? Artificial Intelligence, mooi woord. In combinatie met machine learning, hè? Voor degene die denken, waar hebben we het over? Ja, weet je, wij als mensen kunnen soms wel eens een rekensommetje maken. Maar een computer kan dat vaak 1 miljoen keer sneller. Dus als je nou dat kunstje aan de computer leert en laat zien hoe dat werkt, ja, weet je, dan ga je op basis van machine learning ga je een computer leren hoe die het moet doen. En dan kan hij het even 10.000 keer sneller dan jij het als mens kan. En ja, dat zorgt ervoor dat je hele mooie data krijgt. Nou ja, even het voorbeeld hier. Ik heb nu even een beetje donker oranje toegevoegd. Van, joh, we hebben het getest op basis van die 4 miljoen schadeclaims en de data. En dan zie je ineens dat je op heel andere bedragen komt. En waar het autobedrijf 20% te laag zat, was hier nog maar een afwijking binnen alle steekproeven te zien van nog geen 3%. Dus dat komt heel dichtbij in de buurt. Nou ja, op basis daarvan ga je natuurlijk aan de slag met het concept. Want even, ik ben hier niet hier om het product te promoten, want het is er nog helemaal niet. We zijn puur een innovatielab. Wat ik hier laat zien, dat je op basis van data je processen kunt verbeteren en ontzettend veel vooruit kunt gaan. Nou ja, waar we mee bezig zijn, is kijken van, joh, hoe kun je dit in een app gooien, waarbij je heel simpel met een paar drukken op de knop de schades kunt aanwijzen op basis van een aantal vragen. Hoe groot de schade is, et cetera. Een aantal dingen invult en uiteindelijk na het maken van een foto tot de conclusie komt wat de echte waarde van de schade is, waardoor je bij inkoop gewoon dat soort fouten niet meer kunt maken. Uiteindelijk hebben we dit ook doorgevraagd, tegen redelijk wat autobedrijven aangehouden, van, joh, hoe heb je het nu voor elkaar? Ja, daar komt eigenlijk wel uit dat iedereen zegt, ja, ik heb daar niet een heel goed proces voor, we doen een beetje dit werk en ja, we zitten er helaas best vaak naast, maar ja, dat nemen we op de koop toe. Ja, na het presenteren van dit verhaal, wederom is tegen het autobedrijf aangehouden van, joh, hoe zie je dit dan, als we het op deze manier zouden gaan doen? En dan zie je het inderdaad, ja, wat ik leuk vond is dat autobedrijven ook zeggen, joh, wat we gaaf vinden, is dat we ook transparantie kunnen tonen. Hè? Dus echt daadwerkelijk bij het inruil, wat ja, gemiddelde consument altijd te laag vindt, dat je echt kunt aantonen, joh, we hebben hier echt een schadebedrag, we hebben een schaderapport, en we kunnen exact aantonen waarom je auto niet zoveel waard is als jij zelf in gedacht had. Ja, dat helpt jou ontzettend natuurlijk. Nou ja, goed, er komen leuke conclusies uit voort. Maar ja, het onderzoek helpt je wel om te kijken hoe het autobedrijf hierover denkt. Dat even over schadesturing. Dan kom ik eigenlijk bij het laatste onderwerp. En ja, we weten allemaal dat als je je staardagen gaat verkorten, dat je natuurlijk geld gaat verdienen. In ieder geval meer geld gaat verdienen, want die staardagen kosten nou eenmaal gewoon geld. Dit is vooral interessant, hè, want we weten dat elke dag dat die auto staat en niet verkocht wordt, dat het je geld kost. En we zien ook heel vaak dat de ingeruilde auto of de occasion die het terrein opkomt, nog een heel proces door moet voordat die uiteindelijk online gaat. En we weten allemaal vandaag de dag, als die auto niet online staat, nou ja, dan bestaat die ook niet. Dan bestaat die niet en ga je hem ook niet verkopen. Dus die klok die begint te tikken op het moment dat die auto binnen is. Ja, wij vanuit RDC bekijken het dan eigenlijk ook van het moment van de vrijwaring. Maar ik had toevallig net een paar gesprekken buiten en soms begint dat moment zelfs al eerder. Maar we kunnen hem in ieder geval daadwerkelijk op basis van data in ieder geval meten vanaf de vrijwaring. En dan kun je ook zien hoe lang ben je nou bezig om die auto online te krijgen. Dus heb je nou een bedrijf met meerdere vestigingen, dan kun je hier je eigen data plotten op dit systeem. Heel simpelweg heb je 10 of 15 vestigingen. Om eens die 10, 15 vestigingen met elkaar te vergelijken, hoe lang ben jij nou bezig vanaf de dag dat die auto binnen is, op het terrein staat en gevrijwaard is, totdat die online staat? Nou, ik heb dat hier toevallig voor een importeur gedaan. Naam laten we even achterwege. Ik heb ook alle namen in de zwarte blokjes vooraan even doorgekrast om het anoniem te houden. Maar hier heb ik even gewoon alle dealers van een importeur gepakt, op verzoek van de importeur. En ik heb hier de top 25 gemaakt, degene die het langst mee bezig waren. De blauwe zijde geeft aan hoe lang men bezig is vanaf het moment van de vrijwaring om die auto online te krijgen op het net. En het opvallende is
dat ja, in de meest slechte situaties dat het varieert tussen de 8 en 5 of 28 dagen. Nou, daar zit behoorlijk verschil tussen. Terwijl als je ook nog gaat kijken naar ja, de beste, dat je ziet dat het varieert tussen de 2 en de 6 dagen. Kijk, als dit nou je eigen bedrijf is en je hebt meerdere vestigingen, ga dit soort data van jezelf dan eens gebruiken. Want uiteindelijk, we zagen een hele mooie presentatie van Salesforce, waarbij het proces ook heel mooi in kaart zag. Dat je exact kon zien wanneer wat gedaan wordt. Breng dat in kaart, zorg dat je het proces helder hebt. Want iemand die daar in 2 dagen kan en de andere, toevallig dezelfde merkdealer, die er 28 dagen over doet, die kunnen nog wel eens wat van elkaar leren. En dat kan natuurlijk allerlei invloeden hebben waarom het anders is. Maar het verschil tussen 2 en 18 of 28 dagen ja, is gewoon fors. Als je dat terugbrengt naar een rekensommetje. En we hebben hier gekeken, joh, stel dat we gewoon de advertentietijd, dus eigenlijk vanaf het moment dat die binnenkomt tot het adverteren, terugbrengen naar 5 dagen. Wat gewoon acceptabel is. Praat ik hier over een groot bedrijf met veel locations, 2200. Ja, dan praat je wel over 2 ton wat je kunt besparen op jaarbasis aan staadagenkosten. Want dat is gewoon het verhaal. Kort samengevat, gebruik data om eens te kijken in je eigen regio. Op basis van toetsing, wat wordt er nou verkocht? Wat voor type, merk, model, brandstof? 2, ga werken ook aan je inkoop, je processen, om te kijken of je die schadesturing beter kunt maken. Door simpelweg te kijken van, joh, wat is nou de echte schade? En we gaan niet meer gokken. En 3, probeer van je eigen data te leren. En probeer van je eigen data te leren van elkaar, om te kijken hoe je de processen kunt verbeteren. Om uiteindelijk morgen eigenlijk het aantal dagen tot je advertentie terug te brengen naar 5. Dat is even mijn verhaal voor vandaag. Is er nog tijd voor vragen of ben ik... Dat kan zeker nog wel. Oké. Ik had zelf eentje, maar misschien zijn er ook al vragen in de zaal. Dan kunnen we die of eerst... bij de kijkers thuis misschien. Of bij de kijkers thuis, mag dat ook. Kan ook. Ik was allereerst wel benieuwd, Hein. Je zegt inderdaad de populariteit van bepaalde modellen. Dat is heel specifiek afhankelijk ook van de regio. Ja. Ik kan me voorstellen dat als je inderdaad steeds meer online actief bent, dat dat misschien ook wel gaat veranderen. Dat je inderdaad andere modellen misschien ook in één keer wel goed kan verkopen. In principe, als mensen niet meer kijken naar de regio, hè, je gaat volledig pakken auto.nl, waarbij je eigenlijk niet meer naar het land kijkt, maar dat je een auto online met een druk op de knop bestelt, dan is dit niet zo spannend. Maar we weten vandaag de dag dat het aanbod van alle online, de grotere portalen, hebben nog niet de mogelijkheid. En Nederland, ik wil niks afdoen tegen het verhaal van auto.nl, want ik geloof echt wel dat mensen steeds meer online gaan kopen. Alleen Nederland is relatief een klein land, waarbij we nog best wel bereid zijn wat kilometers te rijden. Over het algemeen wil men niet meer dan 40. Maar 2, we zijn nog steeds in vergelijking met de rest van de wereld best wel een inruilland. En dat betekent dat mensen toch vaak die onderhandelingen over die inruilauto, want het gevoel wat mensen hebben is, ik wil veel terugkrijgen van mijn auto. Mm-hmm. Het is niet zozeer ik wil korting op die auto, maar ik wil weggaan met het gevoel dat ik mijn auto goed verpatst heb. Ja, dus en dat gevoel, ik weet niet of je dat online altijd kan geven. Die fysieke component is dan wel heel belangrijk. Dus ik wil even een rondje maken en kijken wat kan ik terugkrijgen. Ja, ja. En dat doe je waarschijnlijk in de buurt wat sneller dan inderdaad... Dat denk ik. En ik denk, natuurlijk gaan we langzaam wel die verschuiving maken, hè, dus zeker, maar... Dat is morgen nog niet voor elkaar. Mm-hmm. Online, we weten allemaal dat het wel verkocht wordt, maar de aantallen zijn nog echt minimaal. En dat gaat echt wel veranderen in de loop der tijd. Maar zolang dat het nog niet is, ja jongens, maak gebruik van data, want weet wat je in een regio verkocht wordt. Vergeet je regio dus vooral niet. Ja. Oké, dank. Ja, hi, dankjewel. Nog vragen? Kan nog net eentje? Nee? Dan was dat. Dan zeg ik, Hein, dankjewel voor je presentatie. Dankjewel. Nee.